Goedenavond, dames en heren. Bedankt voor jullie geduld, dat ten eerste. Wat hebben we het mooi? Een mooie tent gevuld. Ik ben trots. En niet trots op ons, maar trots dat zo'n toneelstuk wat zich heeft aangekondigd voor dit dorpsfeest, dat die dit voor elkaar krijgt. Moet je eens even om je heen kijken hoe groot het publiek is, wat er achter je zit, wat er naast je zit. Dit is geweldig. Applaus. Dan voordat we helemaal van start gaan, wil ik eventjes beginnen met wat huishoudelijke mededelingen. Want het is wel belangrijk, we zitten hier in een tent met heel veel mensen. Ja, en om de veiligheid te kunnen garanderen, vraag ik één klein momentje aan u. We hebben hier 3 nooduitgangen. Te weten, die kant, daar en waar u naar binnen bent gekomen. Mocht er een calamiteit zijn, mocht er iets gebeuren, sta rustig op en probeer rustig naar de uitgangen te bewegen. Dit om te voorkomen dat we elkaar platlopen en dat er eigenlijk meerdere dingen gaan gebeuren. We gaan er niet van uit natuurlijk, want op een feestje gaat nooit iets fout. Maar mocht dat wel gebeuren, probeer uw geduld te houden. En laat mensen die moeilijk te been zijn, help die. En zorg ervoor dat iedereen veilig buiten komt. Dat ten eerste. Dat ten tweede, na de voorstelling, dan ziet u, hebben we een mooie DJ staan daar. Nou, die zit eigenlijk. Maar die gaat natuurlijk heel mooi wachten totdat het hele stuk voorbij is. En dan wil hij een mooi feestje gaan knallen. Dus ik vraag aan u, als u klaar bent met uw zitten na de voorstelling, om eventjes de stoeltjes op te klappen. En dan staat er wat personeel van ons om de stoeltjes in ontvangst te nemen. Kunnen wij ze heel snel weghalen en kan de feestavond verder gaan. Ik dank u alvast voor de medewerking. Dan nu het allerbelangrijkste, want er zijn een paar mensen hier die op het beeld wonen, die maanden hebben voorbereid op een heel mooi stuk wat ze aan jullie willen presenteren. Het stuk is geregisseerd door Alfred Miedema. Alfred, we gaan je straks nog wel in het zonnetje zetten, als hij dat verdiend heeft tenminste, maar dat is aan jullie. En de muziek is geschreven door Jan Stedehouder. En het stuk heet Het beeld zo waar het, zo is het. Ik ben geen Bilkert, dus mijn uitspraak is misschien niet zo lekker, maar we gaan er wel voor knallen vanavond. Ik heb 2 lieftallige assistentes die zullen mij helpen met het gordijn weg te halen. En dan kan het gaan beginnen. Heel veel plezier. Als ziel is niets veranderd, het is de wereld wat hier niet gaat. In een hoofd, alle
akkers rust. Dus heet hij het Beelse land beschermt, langs de Beelse kust. Oude ziel is niks veranderd, is de werkplek die in mijn hart. In de loop van de gordijnen, aan de rand de welders in het land. En de boeren ploegen op de akkers, en de velden bloeien vol pracht. En de blauwgeel graan in golden dans en de oogst dat mooie land. Oude ziel is niks veranderd, is de werkplek die in mijn hart. In de loop van de gordijnen, aan de rand de welders in het land. En de zilte lucht die longen vult, en de harde wiendakkers streamen zang. Dat de nachten naar de donker binnen, der loopt die Beelse hand. Oude ziel is niks veranderd, is de werkplek die in mijn hart. In de loop van de gordijnen, aan de rand de welders en het land. Dan van harde werkers en van boeren, van artiesten en van het toerist. Oude ziel is niks veranderd, oude ziel zolang het zo is. Oude ziel zolang het zo is. Goedemorgen luisteraars, welkom bij de ochtendgymnastiek. Spreid uw benen, de borst naar voren en op uw tenen en handen langs uw oren omhoog. De handpalmen open en lopen en zwaaien en zwaaien en lopen. Maar let op dat u niet valt naar voren, naar achteren en halt. Hey, wat doe je nou? Ik doe met een oefengymnastiek. Soms wanneer dat, en waar je dat goed voor? Nou, dat zie ik je vertellen. Ik was wat ouder en dan heb ik ook wat stieven, dus ik dacht oefengymnastiek, dat is wel goed voor me. En je valt er ook nog van af, zeggen ze. Afvallen? Douw afvallen? Ja, dat is mij al jaren afvallen. En het oog wil ook wat, want die staan de hele dag er in het café, fraaie gasten. En dan wil je al een beetje vlot overkomen, ook. Oog wil ook wat. Stel die niet zo aan. Het zijn anders alle dagen dezelfde die hier komen. Ik zou me ophouden met dat gehip dat ik daar waar. Straks een best zo mager dat die eigen klanten die niet meer herkennen. Nou, dat zou wel wezen. Nou, dat was Japke. Dat is mijn vrouw, best vrommers hoor, maar soms een beetje onnodig. En ik ben Jan Lolkema. En dit hier is ons café. Ja, we hebben al jaren een best café hoor, dat zeg ik het zelf. Maar ja, op zo'n dorp, er gebeurt niet zoveel. Altijd dezelfde gasten wat, zomers, dan hadden ze veel toeristen. Dat ik zei tegen Japke, we moeten wat aan het terras doen. Tafeltjes, stoeltjes erbij, de terrasgaatje. Dan komen er misschien wat meer mensen. Wat zou je nou? Dat hier allemaal komen? Ah, je zei natuurlijk niks, maar ja, dat wou die zeur graag, je weet die zeur. Maar klaar, weer waar. Oh ja, dat hier allemaal komen. Nou, Henk de postboer. Die komt hier alle dagen in laat met zijn post. Een grapje en een grolsje. En een biertje natuurlijk. Nou, en dan heb je
Sibbel. Sibbel. Elk dorp heeft een sibbel. Sibbel is het roddelblad van oude ziel. Nou, dan weet hij hem wel genoeg. Hier heb ik een leugenbankje. Daar komen de 3 oude mannen al in. Piebe, Rens en Douwe. Nou, ik zie hem vertellen, die weten alles van oude ziel hoor. En van de mensen die er wonen. Daar kom je wel achter. En als die mannen niet zitten, dan hippen die jonge vrouwen hier dan. Maar dit is Kirsten. Kirsten is de uitbater van haar plaats. Ik weet het niet zeker, maar er is met de oren gekomen dat zij met een nieuwe revue aan het schrijven is voor over 2 jaar, maar ik weet het niet hoor. En je moet zelf waarschijnlijk vanavond niet zoveel horen, maar ik hoop van mij wel. Nou, die ken hem ook allemaal wel, maar die komt ook gauw eens even del hoor. Maar die weet ook een soort zin vertellen. En Boukje die huppelt er wat achteraan. En ik zie hem wel vertellen, Klaas die het weet, dan komt hij er wel achter. Nou, en dan heb je onze Minne. Minne is een vrij fijn. Wel een beetje jammer hoor, want het gaat niet zo goed in de liefdesziknes. Ik zei wel eens, Minne is schoonouderlui, die hebben nog geen kinders. Laatst, toen had hij wat een beetje geschaduwd, eigenlijk best wel een heel mooi Vlaams hoor. Maar dat bleek een verklaarde kerel te wezen. Spijtig nou. Nou, zulke dingen dat overkomt meer altijd. Ik vind het begrootelijk. Ja, er is een bestelling binnengekomen, die kist er mooi even niet pakken. En dan moet nou direct even, want anders moet Greta dat weer doen. Ja, Greta die komt anders nog weer. Greta dat is een schulpje voor het weekend. Goh, het is wel zo'n lief en aardig meisje. Dat zou je ook wel spelen, niet? Jan, dat is de man van mijn droom. Het is zo'n pop. En zult nog deze, ja? Ja, kom maar. Goeie man. Je zit alweer op verstoten plak zien. Ja, en je moet weer aan de hele dag. Onze appartementen niet groot en geen tuur meer. Ik heb hier appelschil de groente toemaakt dat ik hem mijn pad vandaag alweer aan. Ik moest er ook even uit. Trien had het malen fel aan. En dat mens had de muziek wel zo verrekte lust aan, dat ik zei, wie zie je het me? Ik ga naar de piep. Maar is er anders nog wat nice? Of, Vrolijk, heb je nog wat skokkels met mij? Op zo'n multimedia apparaat. Wat wist je horen, Henk? Wie het met wie doet? Henk, heb je al gehoord dat er dit jaar op de Siel 2 festivals komen? Braakland en Siepelrock gaan samenwerken met grote bands uit het verleden en heden. Maar de namen worden nog bekendgemaakt. Misschien aan het eind van deze revue? Ja, en er komt een nieuw apparaat bij Jan. Een typemachine. Een soort glazen bol met je in de toekomst kunnen kijken. Ik krijg nog een plaats van de meer, joh. Dan komt hij nog meer te weten. En dan zoek je het wel uit. Maar vorig jaar had hij vroeger, had hij nog niet een paar jaar burgemeester worden wou, van Beeld. Maar dat mocht niet, van Boukje. Hij wist ervan. Hij dat van dorp of stond dat ook op dat apparaat? Stond dus er in de keten. Er stond gisteren ook in de keten dat er een nieuwe illegale kroeg komt. Weten we waar die komt? Ik zal u benijden. Maar, Jezus van de ziel. Ik hoorde dat hij dood was. Die is weer waarom naar Chineë. Of hij is weer omkomen maar slag. Maar daar weet hij alles van. Wat een wonder eentje meer, joh. Ik weet wel dat ik ter post brengen moest. Nou, dan had ik zeker een kwartier werk vanwege al die slakken die daarover staken. Ja, voor de Jan had ze op menu staan met piri-piri saus. Er staat eigenlijk nog veel post. Ik kan me voorstellen dat het de hele tijd minder wordt. Alles wordt toch online besteld? Ja, maar als je vroeger had met de fietstassen vol, nou, tegenwoordig past het wel in het schoudertasje. Misschien moet ik maar gewoon een andere baan zien.
Geen oude leeftijd nog. God, Henk, dat zal mij afspelen. Want ik vond het verrekte gezellig. En ze hoorden je en wisten we ook weer eens wat. Ja, joh. Vroeger, dan bracht ik alles voor brieven, aangetekende steken, pakjes met condooms, spannend ondergoed, spultjes voor onder de dekens. En ik wist dat ik het bezorgen moest, nooit een verkeerd adres had. Nou, dat is niet waar hoor. Hij stond ook al zo'n elektrisch apparaat bracht per trolley, maar hoe heet is zo'n ding ook alweer? Nee, dat bedoel ik een ladyshave. Nee, dat ben gewoon erover van. Nee, ik weet het alweer, maar ik zei het je niet. Nee. Ja. Als ze er maar een praat genoeg van had, het erin. Dat weet hij niet meer. Dat is al jaren geleden. Nou, ik zou het wel weten willen. Misschien is dat voor mij. Ja, ook voor mij. Nou, ik ga weer, want straks is het donker. En Boukje van der Meer heeft de koffie klaar. En het blijft een ijs. Ja. Wij zien ook zien dat er een koffie is. Strikkie voor, lampje aan borst. Wat nou? Wat nou jongens, is het trouwen? Nou, zover is het nog niet. Nou, ga even zitten. Flesje bier? Nou, gedaan. Nou, vertel. Wat? Waar was dat er zo creaties vanzelfs? Nou ja, kijk, ik zie maar zeggen, bij wie we spreken, ik heb zo'n 14 jaar geleden heb ik een contactadvertentie in de krant zetten laten. En je weet wat dat is, nou? Een contactadvertentie? Iedereen gaat via Tinder tegenwoordig en hij zet dan een contactadvertentie hoor. Ja, wij weten wel wat een contactadvertentie is. Nou ja, ik ben dat nou toen niet zo gelukkig geweest in de liefde en ik ben omtrent al 40. Nou ja, dan wordt het wel eens tijd, want alleen is ook niet veel aan je. Wees nog verder, ik was lang 50 geweest. Jan, niks van aantrekken hoor. Hij zei maar wat. Dus een contactadvertentie. Ja, kijk, ik sta hier. Kijk, dat ben ik. Best nou dat jongen? Ik die foto onder het oor was van mij. Ja. Onder het oorwassen? Wat is dat nou voor praat? Nou, een schuteldoek op het hoofd en hij zat ook nog aardig in het buurtje, dat ligt nergens op. Hier. Ja, er staat niet een foto van me. En wie is dit dan? Ach ja, Suffer, dat is Yasser Arafat. Dat is bij Buitenlandse Zaken. Dat zijn de Buitenlandse Zaken. Kijk, hier staat de contactadvertentie. Maar dit kan ik niet lezen. Maar dit kunnen we niet meer lezen. Het zijn allemaal afkortingen. Jo, Flo, Ma, Zoe, Leu, Fro, Sam, Le, Ga. Ho, Ru, Wat, Vis, Pik, Vis. Man, dat ligt het wel Chinees, dat kan je niet naast eens lezen. Nou, eigenlijk niet hoe niet te weten dat ik met zo'n advertentie in de krant sta. Maar wat betekent het dan, Minne? Nou, dit betekent, jonge, vlotte man zoekt lieve, leuke vrouw om samen door het leven te gaan. Mijn hobby's zijn romantisch vissen langs de waterkant, doe veel aan hengelsport en picknicken tijdens het vissen. Nou, en mijn telefoonnummer. Wat romantisch. Nou, ik vind het extra romantisch aan. Nou, in die 32 jaar dat wij trouw binnen, heeft er nog niet een seconde romantisch ding. Jappe, dat is niet waar, want ik weet nog hoe toen Henk en Monika getrouwd binnen. Toen Henk het dan niet zo. Jappe, ik vind het zo lief. Ja, nou daar staan Liete Berenburg op zo van hadden. Romantisch, het was met hem zelfs zo, dat toen hij mij vroeg te trouwen, toen ging hij niet eens op een knieën. Nou, dat is wel het minste wat je doen kan dat je romantisch binnen. Ik verdij op een knieën? Nou, dan moet ik wel raad Deldongen wezen voordat ik verdij op een knieën ga. Ha. Nou, je hoort wel hoe romantisch het Jan is. Nou. Maar heeft er al iemand op die advertentie reageerd? Ja, vrijdag had ze bel. Nou, het waren ze niet verkeerd verbonden, jongen.
Oh jongens, ze heeft zo'n mooie romantische lieve stem. En ze heet Sanne Verhoef en ze komt uit Arnhem. Hé joh, waren het niet de sekslin of zo? Jan, scheiden met u. Zie staan maar dat ze het terras op die klaar heeft. Zo, Sanne. Mooie naam hoor. En wat zei ze al elkaar? Nou, ik weet er eigenlijk niet zoveel meer van. We hebben gewoon gezellig heen praten. En hij hem ook een afspraak maakt of zo? Ja, ze komt vanavond of morgenavond. Of ze komt helemaal niet. Jan, doe niet zo klieren. Maar hoe bedoel ze dat? Nou ja, ik was wat zenuwachtig toen ze belde en ik weet er eigenlijk niet zoveel meer van. En ze praten in één keer wat aan, dus nee. Dus, nou ja. Oké, nou ja, we zien het wel. Ja. Als ze vanavond niet komt, dan komt ze morgen misschien wel. Spannend hoor. Ben je ook zenuwachtig? Ja, wel een beetje, maar ik hoop dat ze op tijd komt, want daar hebben we een hele avond voor ons. Geef mij de liefde, geef mij een vrouw. Geef mij de liefde, ik blief haar eeuwig trouw. Maar ik maar een dichter, dan kwam ik dichterbij. En geef haar dan mijn woord van trouw, geef mij nog zijn lieve vrouw. Oh, geef hem nog zijn lieve vrouw. Oh, de liefde, daar weet ik niks van. Oh, de liefde van een vrouw voor de man. Dat lijkt mij als het mooiste wat er is. Ja, de liefde van een vrouw is wat ik mis. Geef mij de liefde, geef mij een vrouw. Geef mij de liefde, ik blief haar eeuwig trouw. Waar ik maar een dichter, dan kwam ik dichterbij. En geef haar dan mijn woord van trouw, geef mij nog zijn lieve vrouw. Oh, geef hem nog zijn lieve vrouw. Oh, de liefde, daar weet ik niks van. Oh, de liefde van een vrouw voor de man. Dat lijkt mij het mooiste wat er is. Ja, de liefde van een vrouw is wat ik mis. Waar ik maar een dichter, dan kwam ik dichterbij. En geef er dan mijn woord van trouw, geef mij nog zijn lieve vrouw. Oh, geef hem nog zijn lieve vrouw. Goeie, Swiddel. Ja, zo, goedenavond. Avond. Nina, goeie. Nou, jongen. Hoe heet ze? Sanne Verhoef. Trouwens, kun jou dat schelen? Ja, ik vraag ons alleen maar je. En
Hoe liet het? Uit de buurt, daar komt ze weg. Komt uit Arnhem. Oh, uit Arnhem. Hoe liet het hier? We hadden dan besteld en we wilden alleen maar praten. Nou, zoveel wordt hier niet praten hoor. Maar Nou, we zeg kunnen maar. wel even een, hè? Windsie en Hoe is biertje het? maar binnen. Ja. Goedemorgen. Ah, mooi zegel. Ja, feestje bier, jongen. Ja, joh. Maar wat is er met mij gebeurd, joh? Wat is er met tijger? Wat is er met hij? Wat is er aan de hand, joh? Wat is er aan de hand? Wat is er? Ik had van de morgen een allemachtig groot zwaar pakket voor Sibyl en Jap. De beelden die stikken, man. Is dat er nou al? Ja, online heen 24 uur. Maar dan moet ik nou voor. Zeker niet. Nou, goeie hè? Zullen we zo gaan? Voordat u dit pakt met. Hé Henk, jongen, Ja. waren het wel Ja, waar ja. van dat pakje? Niet helemaal. Ja, dat dacht ik al. Ja, dan ben je weer Sibyl kwijt. Dan kan ik rustig mijn glaasje bier drinken. Bol.com met Zalando. Betalen doen we per banco. Die iPhone dat is zo fijn. Wij shoppen altijd online. Je zoekt in de webshop, kijken wat er is. Je klikt op het plaatsje, mis het kind niet mis. Het komt dan in je mansie, je drukt op oké. Betalen met je pinpassie en binnen dan tevreden. Bol.com met Zalando. Betalen doen we per banco. Je iPhone dat is zo fijn. Wij shoppen altijd online. Een rondje van de kastelaan. Postie brengt die pakkie aan de voordeur toe. Even nog een krabbeltje en verder geen gedoe. Je hoeft zo de deur niet uit, de winkel is aan huis. Ja, Henkie die komt laatst, hij brengt hier alles dus. Bol.com met Zalando. Betalen doen we per banco. Die iPhone dat is zo fijn. We shoppen altijd online. 5 bier en een witte wijn. Hebben jullie al gehoord wat de voetbal, tennis en kaasvereniging van Doel binnen? Nee, ze kan een escape room openen of zo. Dat is correct wat. Escape room? Wat is dat? Dan wil je opsloten in een ruimte en moet je door raadsels en puzzels daar proberen uit te komen. Binnen een bepaalde tijd. Oh, nou dat is correct wat, want het rommelt wat in het besturen. Zij onderling ook al zo'n heb. Is dat alleen voor de bestuursleden of voor de partners? Nee, alleen voor het besturen. Nou, dan kiest het al raden, denk ik. Ja, daar heb ik wel een voorstelling van. Zal straks wel blikken wie het met wie doet of skate. Ah, valt met je. Nee, ze gaan besturen bij een ander gooien en samenwerken. Met zien alle de schouders eronder. Ja. Ik ben benijd. Ik ook. Het toneeltje dit opzetten? Weet ik niet. Weet ik niet. Maar je moet dan een beetje vertrouwen hebben en ze een kans geven. Op dit stoort hebben we een soort jeugd. 3 bloeiende verenigingen en daarom is samenwerking goed. Als er een tenniswedstrijd is, kun je niet kaats organiseren. Nou, dan hebben je elk de helft van de mensen of helemaal het diner. Nienke, ik wil wel wat meer weten over die escape room en misschien kan ik wat opzetten. Ja, machtig jong. Je kunt ook meedoen als groep. Ja, de tennissers tegen de voetballers of de kaatsers tegen de voetballers. Een soort van competitie of zo. Ik heb ook gehoord dat de leesclub te min leden heeft. Ze denken erover om ook Vrolijk toe te laten. Oh, spannend voor die mannen. Misschien komt 50 tinten gries dan ook wel op tafel. Rode oren dus. Ja, en dan is de zaal bij Jan veel te klein, denk ik. Even serieus, Johanna. Hij staat nog alle beeld bij 50 degrees? Wij wel. Ja, ik wel. En dan krijgt Henk het ook weer druk met alle pakjes. Dan kun je niet meer op de fiets. Dan zult het een elektrische auto worden moeten.
Nou, kom maar met, want het is druk op app. Ali B zal straks optreden in de Julianenkerk. Daar zullen ze ook een andere koers varen. Dat wordt dit. Al die zwevende artiesten, daar vind ik niks aan. Er moet ook wat jongeren in de commissie komen. Ja, zo is dat. Nienke, we willen niet die oude meuk van ons pakken en ons beb. Geef ons maar wat moderners, geef ons maar een rap. Het kerkie dat moet leven, dat geeft een goed gevoel. Een rappen in de kerk vandaag, dat is ons nice doel. Gezellig, we zitten in het café. We rappen met z'n allen, want rappen is oké. We zitten hier gezellig, we zitten in het café. We rappen met z'n allen, want rappen is oké. Die moet het laten doen. Nou hangen ze op een bankje, al hebben ze nog toe. De herrie is het middelpunt, daar moeten we naartoe. Dan ben we met z'n allen, hebben we geen cadeau. We zitten hier gezellig, we zitten in het café. We rappen met z'n allen, want rappen is oké. We zitten hier gezellig, we zitten in het café. We rappen met z'n allen, want rappen is oké. We hebben wel ideeën, wij hebben wel een plan. Muziek en naar je teksten, daar weten wij wat van. Geef ons maar de ruimte, geef ons maar de kerk. De binnen goede plannen, wij willen aan het werk. Gezellig, we zitten in het café. We rappen met z'n allen, want rappen is oké. We zitten hier gezellig, we zitten in het café. We rappen met z'n allen, want rappen is oké. Een goeie DJ in het weekend en ook Ali B. Die kennen wij wel van de Voice en die is op tv. Dan maken we je klappen, het kerkje loopt weer vol. Dan hebben we je feestje en iedereen het lol. We zitten hier gezellig, we zitten in het café. We rappen met z'n allen, want rappen is oké. We zitten hier gezellig, we zitten in het café. We rappen met z'n allen, want rappen is oké. Oh, Greta! Hi Jan! Oh, wat fijn dat je er bent. Oh, wat zie je er mooi uit. En wat rustig lekker. Wat fijn dat je er bent. Wat doe je daar? Ja, wat heeft dit te betekenen? Oh, niks. Nee, Greta die is het hele week niks deed en dan was ze zo stief in de schouder. Dus we waren even aan het besteden. Ja, ik word al zo stief van het niks doen. Ja. Oh, ik dacht, nou ja, dat heb ik ook wel eens inderdaad. Maar zou je ook een boodschapje doen willen? Jawel. Het winkeltje? Het briefje en de zak zit in de tas. Oké. Ja? Aan tazen. Aan tazen. Zeg, is Henk hier toch? Nee? Nou, Smieter. Nou, die is vanzelf nog niet van mij hoor. Nou, zo dat niet. Ja, dat is toch niet weten met dat pakket. Nee, dat weet ik ook. Nou, dat is niet. Goeie Sibyl. Pakketten lukt pakt. Ja, pakketten lukt pakt. Wat ben je dat voor flauwe grapjes van Dijk? Ik heb het tegen een grapje niet. Ik niet over een grapje kennen. Kotsmisselijk word ik voor die grapjes van Dijk. En dan voor de gek houden, Henk. Vind je het leuk, Henk? Wees bij mij aan het verkeerde adres. Postzegel. Hoi, want ik wil geen ruzie in die zaak. Dat doen we niet. Je krijgt even een van mij. Geen ruzie. Kom op. Lekker flesje bier en dan een windje zeker? Nou, fruit maar. Nou, proost. Ja, fruit maar. Proost. Nou, zeg je hem ook even wat vertellen. Ik fietste vanochtend naar het winkeltje. Ja, deuren stijg, hè, want over die brug zelf, dat durf ik niet.
Want als het regent, het is zo glad. Nou, ik heb het er wel eens een keer gehad. Oh, ging haast zonder u. Maar in elk geval, ik fietste daar over de brug naar het winkeltje. En om mijn bocht, deed je wel bij een actie? Een ruzie? Ho, ho. Kon ze het op het dik horen. Iets over de was of zo, dat kon ik nou gelijk niet verstaan. Maar in elk geval, het ging er al de huiselijkst onder de deur. Ja, het begrootte mij om aan hoor. Zo'n leuke man, hè? En dan dat wief. Nou. Ik zei hem, het komt er niet goed. Ze sloegen dan met onderbroek nog maar. Hoe wees toch dat nou weer? Nou, dat zou ik dus. Ik fietste helaas. Ja, de laasfietsen. Stond zeker achter de haag te gluren. Ik? Niks hoor. Er viel mij wat uit de fietstas. Dat moest ik even van de grond afpakken. Ja, dat zelt allemaal wel. Ja, zo is het. Oh, daar heb je Anne. Goeie allemaal. Anne. Hey, Anne. Ja, nee, zit niet. Nou, Anne, hè? Is de ijskookkarren niet mee, joh? En wat ik mij nou afvroeg, hè? Heeft toch wel vergunning voor die ijskookkarren? Even niet, Sibyl, even niet. Ik heb nou wat anders aan de kop. Jan een dubbele whisky. Ja, doe maar. Een dubbele, ik zou je toch, het komt niet. Nee. Nee hoor. Zullen we even. Ja, dat ligt niet aan te staan, ja. Nou ja. Hé, nou jongen. Man! Waarom sla je nou? Dat doe ik ook altijd met mijn cd-speler dat hij onderslaat. Help altijd. Maar, dat is soms niet wat vertellen. Ja. We hebben ruzie gehad. En ik kon er echt niks aan doen. Maar ik kreeg wel de schuld. Kijk. Ze vroeg me of ik de wasmachine aan wilde zetten. En toen vroeg ik er op hoeveel graden. En nou dacht ik dat ze 90 zei. Maar dat moest 30 wezen. En toen ze vanmorgen de kleren aantrok, toen zat het natuurlijk nogal strak om het lijf. En toen zei ik ook nog met mijn stomme kop, je bent zeker gegroeid de laatste tijd. Nou, dat had ik beter niet kunnen zeggen. Wat, zei ze al aan? Binnen de knieën van Jappie en Sibyl weer ontsnapt en vreten ze nou de slaap hun eigen tuin op? Wat, het Jappie deurtje weer niet goed dicht, hè, van het kniehok. Nou, dat is ik eerst. Maar nou, hij is dus een mooi zootje gedonder thuis. Ja, en ze slaat me ook. Ja. Dan slaat ze weer terug. Ja, nee. Nee, dat ken ik helemaal niet. Dat durf ik ook niet. Je weet niet hoe hard als dat ze slaat. Ik leg zo tegen de vlakte. Ik zal bij je weggaan. Dat zei je daar niet meer. Nee, dat ken ik helemaal niet. Nee, en bovendien, af en toe is het ook wel lief hoor. Oh, ja. Wanneer dat dan? Nou ja, weet je wel, als ik dan bijvoorbeeld de ruiten van binnen en van buiten gedaan heb. En als ik de heg mooi geknipt heb en heb ik het gras wel weer gemaaid. En dan zegt ze, nou, dat heb je mooi gedaan, Anna, zegt ze dan. Lief, hè? Ja. Ik begreep het wel. Zij wat voor de pieren waaien en dode huishouden wat doen. Nou, ik zou bij haar werken en dat zou ik zeggen ook. Ja, je hebt misschien wel gelijk, maar nou, dat ken ik niet. Tuurlijk is dat wel. Nee. Dat moest ook gewoon oefenen. Ja, maar ik durf het niet. Nee, Ja. dat ken ik. Doe eens een dubbele wist. Geef die hele fles maar. Ja. Ah, man. Doe er een dubbele. Zet die fles hier maar neer. Nou, komt dat wel goed? Ja, dat komt op. Drink op en zeg, Aaltje, ik ga bij jou weg. Aaltje, ik ga bij je weg. Anne, dat moet luiden. Dat hoort ze niet. Ja, maar dan komt het niet zo hard aan. Anne, het moet juist wel hard aankomen. Oké. Dus luiden. Nou.
Nog een keer en luiden. Aaltje, ik ga bij je weg. Kijk, nou gaan we de boei. En nou nog een paar keer oefenen. Ik ken het je. Aaltje, ik ga bij je weg. Nou, let nou eens. Aaltje, ik ga bij je weg. Aaltje. Aaltje, hé. Nou, grote onkel. Kom van die stoel af. Hij staat alweer aan de drank zitten, zie ik wel. En wat schreeuwde staat er al aan? Nee, Henk zei dat ik het zeggen moest. Aftikken niet op. Het postzegel met zijn leuke drapjes. Maar nou, en dan moest niet menen. Dat is. Auw! Auw, auw! Nee, dit doet Henk ook altijd als een cd-speler overslaat. Grote sukker, kom hier! Zeg, jongens, hebben we dat gehoord bij de sportvereniging met doen naar binnen? Ja, ik heb gehoord dat ze met een tiny house in de gang binnen. En die wil ze dan in een verlotting gooien. Maar er komt ook een aparte kamer in. En die gaat weer met escapes of zo. Kan je dat weer openmaken? Wat is dat doen weer? Dus jongen, dat kan dan nou wel eens spannend worden. Ja. Maar daar komt het huis. Tussen het sportveld en de kantine. En ik hoop dat ze er één sleutel bij maken. Want anders wordt het dan weer een rotzootje vanzelf. Hè? Dan wordt iedereen er weer in. Hè? Ja. Maar als het goed voldoet, bouwen ze elk jaar een naaien in. Ja, dat is wel ideaal, jong, dat soort huizen. Lekker klein, niet te veel tuin. Ideaal voor jonge mensen, want die maken er zo'n rotzooi van om huizen hier menen. Oh. Bij ons bouw ik ook. Bij ons derde ook. Is het een grote rotzooi om huis heen. Wat afpakken? Niks hoor. Moest niet op rekenen. Ik zei aan alles toen, beste jongen. Was dan nog in een jaar niet bruiktesten, hè? Donder dat op elkaar, breng het naar de stad, best het kwijt. Ja, niks ja. hoor, niks van het alles. En dan dat weet je van. Daar altijd teugen in. Arme Dirk. Maar dan moest nog het bouwken zien. Die had het van zijn paken hoor. Alles lekker netjes om huis heen. En als bij met hak komt jongen, alles aan een plankje. De schroefjes en het potje aan een plankje. Geweldig. Verleden jaar, hè? Verleden jaar heb ik het hele hak in het huis heb ik naast zien. 3 loopjes naar het wingen heen. Ja, ik dacht je ook en daarvoor. Ik dacht nou moet ik erbij wezen. Maar toen daar we thuis kwam had ze niet zoveel praten. Peter ook voortgooien hebben zo. Ja, Fralli, hè? Fralli kan ons ook zo lief wezen. Zolang dat wij maar doen wat zij zeggen. Maar hoe gewoon dat we de horens ook in de waal steken. Nou, dan nu leiden naar laatst. Daar heeft gelijk aan, jong. Ik word die kant direct maar weer uit, want daar komt ze hierheen om te zeggen wat ik doen moet. Ja, daar ben ik ook bang voor. Ja. Nou, dan ga ik hier ook weg. Want hij hier alleen zit, blijven daar is niks aan. En Jan heeft de laatste tijd al zo lang gezegd. En hij, ja, wat heb ik gehoord, weet ik niet. Maar hij kon wel ruzie met Japke. Ja, dat heb ik ook al gedacht, jong. Het fijne weet ik er ook eens van. Maar ja, dat horen we dan weer van Henk Post zelf, hè? Ja. Die is het paard weten, jongen. Die zal ook wel weten hoe het bij ons allemaal toe gaat, hè? Nou, dan moet me wel brengen. En anders maakt hij er wel wat van. Maar dat Henk de Veul helemaal, daar zit Monica er wat van. En dan is hij zomaar stil. Dat zou wel mooi wezen, maar dat houdt dan nooit zo lang vol.
alle dag. Een beste portie tranen, een flinke portie lach. De waarheid op een schaaltje, een sausie fantasie. Geeft nijs om van te smullen, geeft roddel energie. Maakt nijs om van te smullen, geeft roddel energie. Ons buurman moest uitwerken, 2 weken naar Berlijn. Ons buurvrouw bracht hem avonds in Luwet op het trein. Bij het afschiet vloeiden tranen en dat is toch zegt waar. Nou zeggen ze in het dorp, ze ben niet meer te gaan. Het nijs dat kun je maken, het nijs van alle dag. Een beste portie tranen, een flinke portie lach. De waarheid op een schaaltje, een sausie fantasie. Maakt nijs om van te smullen, geeft roddel energie. Maakt nijs om van te smullen, geeft roddel energie. Ons melkboer Ooie Ruud, die zuut tot nog aan huis. Maar hij blijft dan heel lang hangen in het huis van blonde Truus. Nou is zij laatst bevallen van een jonkie met rood haar. Maar haar man is Surinamer, hoe krijg je het voor mekaar? Het nijs dat kun je maken, het nijs van alle dag. Een beste portie tranen, een flinke portie lach. De waarheid op een schaaltje, een sausie fantasie. Maakt nijs om van te smullen, geeft roddel energie. Maakt nijs om van te smullen, geeft roddel energie. Heeft het wel gehoord? Kees en Margreet, hè? Die gaan verhuizen, ja, naar de plaats van Miedema. En die Margreet, hè, die begint zomaar een opvangcentrum voor bejaarde paarden. Dat was het, ja. Ja, echt waar, hoor. Is het echt waar? Ja, echt waar. Het nijs dat kun je maken, het nijs van alle dag. Een beste portie tranen, een flinke portie lach. De waarheid op een schaaltje, een sausie fantasie. Maakt nijs om van te smullen, geeft roddel energie. Maakt nijs om van te smullen, geeft roddel energie. Wat zit jouw haar nu? Ach, mooi, ze kan de laatste tijd geen medaille krijgen. Nou, dat zal wel van al het regenwater komen wat de laatste tijd altijd vallen is. Het zou zo wezen kunnen, want ja, wat er de laatste tijd al jaar in de lucht zit, ik weet het niet hoor. Maar die regen, het is niet meer wat het beest heeft. Zure regen noemen ze dat. Oh. Hele bossen gaan er vandoor. Ja, hè? En als ik dat prukje haar voor jou zou zien, dan is er ook al aardig aan het zo te zien. Nee. Is Minne er nog niet? Nou, ik zou vragen, is Minne hier er niet? Wat moet hij jou met Minne? Nou, ik heb tips voor hem. Tips? Ja, voor hoe hij hem gedragen moet op zo'n eerste afspraak. Nou, jij zult de jongen wat dan hebben. Nou, meer dan die praatjes voor hem. Ik heb ze eigenlijk opgeschreven. Nou, laat eens lezen hier. Kom. Ja, Doop is trouwd. Dat dacht ik niet. Zo'n heb jou daar verstand van? Ja, nou, ik ben ook een vrouw. En ik weet correct hoe het zich voelen bij zo'n eerste afspraakje. Oh, daar zit hij, hè. Nou, hoi. Nou, goedemiddag. Ja, neemt... Oh, jongen, wat zie je er mooi uit. Ja, zit mijn strik wel recht? Nou, ga even zitten, want ik heb wat tips voor jou. Moest even kijken. Neem me naar. Ik heb ze eigenlijk opgeschreven. En dan moest je even goed doorlezen. Want ja, dat weest wel, het is in het verleden zo vaak misgaan. Die vrouwen met van vandaag de dag zijn zo pietje precies. En als het nou weer niet goed was, loopt het weer uit op niks. Nou, dat zou sneu wezen.
Kijk. Als hij met klaar is, heb ik nog heen. En een boer doorlezen. Is er wat uitkomen? Ja? Minne? Ik wil even wat. Hij zit te lezen. Ja, maar ik moet even wat zeggen. Nou, ik dacht het niet. Laat die jongen lezen. Dan moest hij mooi lezen laten. Dan moest hij niet overal mee bemoeien. Tik dan. Wat het zij. Weet ik veel. Nou, we hebben wel wat aan het hoofd. Even doorlezen, joh. Minne, maak die adem even ruiken. Ja, valt best met. En die hand nemen. Och, heden. Hij vreet ze eraan. Ja, daar kan je niks meer aan doen. Moest maar even op zitten. Hé, jong. Hier wij even wat, hè? Goedenavond, Alja. Oh, daar is ze, Minne. Dat moest je zien, hè? Oh, wat leuk. Ik ben op zoek naar... Moest er nog ook in? Kom. Ik ben binnen. Goeie, ik ben Boukie. Ook weer, dat is een hele andere naam is voor de telefoon. Ja, maar dat is wel verkeerd verstaan, hè? Ja. Nou, wat zien jou er mooi uit. Dankjewel, dankjewel. Ja. En wat was jouw naam? Minne. Dat is vreemd. Ik heb hier een hele andere naam op papier. Jan Lokema. Ja. Ja? Hij zou ook een contactadvertentie zetten. Contactadvertentie? Contactadvertentie? Nou ja, dan ga je toch nooit af wel. We zijn al 32 jaar getrouwd, hoor. Maar ik weet van niks, dat moet ik zelf wezen. Hé, ja, dan heeft toch wat twee niet meer gedaan, joh. Nou, dat moet je. Ik weet echt van niks. Dat doe je toch niet. Stil even. Schrikkelijk. Stilte! Mooi. Jou bent de Jan Lokema. Ja? En jou bent de eigenaar van dit café. Ja? Goeie. Ik ben Bouke Groeneveld en ik ben netwerker van VVV afdeling Friesland. Wij onderzoeken alle toeristische kroegenroutes door de provincie. En dit café van jou valt correct onder de 60 kroegenroutes. Prachtig. Wij onderzoeken al deze cafés op toeristvriendelijkheid. Wij geven hiervoor een aantal sterren en dat wil ik graag even controleren. Dat is mooi. 8 sterren? Met jou erbij? Dan wordt het wel 9. Nou, ik zou maar wat inhouden altijd jou wat onbeskoftend door de toerist niet accepteert. Jij moet jouw klanten beter in toon houden. Ja, hou eens even. Ja, mag ik wel even om je heen zien? Nou. Jan, rustig nou maar. Met zulke mensen dan kom je in regel 4 met de honingpot als met de eekfles. Denk hem aan stem, dat kan ons heel veel klanten schelen van het zeumen. Ja, nou. En kind er met deur? Nou, het ligt niet zo min, maar dan moet je beter schoonmaakt worden. Dan wordt er een laag stof op de tafels. Dat bestaat niet, ik heb vanochtend direct schoonmaakt. Nou, dat is echt niet te zien, want ik heb hier mijn naam inschrijven. Spietig, maar dat kost jou een ster. Ja, nog eens zo'n opmerking laat jij stemmen zien. Rustig maar, rustig. Zo moet je niet. Nou, jou hebt in de gaten, hoor ik wel. Zullen wij binnen maar even zien? Bij de wc's? Ja, best. Zeg ik het maar even doen, laat het maar even naar mij over. Nee? Ja, nou. Zullen we wel van alles aan keren? Wat een misselijk mens. Ja, nou, zeg dat wel. Dan moest ook niet zo over de hielen lopen laten je. En trouwens, wat een goeie grap niet. Ik maar menen dat het Sanne was. Ja. Nou, wat is nou weer triest om die hielen te kijken. Nou, ze komt vanavond vast niet meer. Ah, je moest er niet zo over inzitten. Ze komt vanavond vast wel. Nou, ik denk het niet. Ach, en dat ze komt een keer mooi even dansen. Maar, weest, mijn mooikes zijn voor mij altijd mooi. Als alles misgaat in de wereld en er is niet één meer die het van die houdt en er weest werkelijk niet meer hoe het moet, dan zou ze, dan, Daar heeft die jongen wat aan. Hier word ik zelf fleurig van. Praat. Nou ja, in elk geval, ze zou wat en dan kom ik er weer even tegen. Ja. Zo. Die ben ik weer even kwijt. Ik was er al ziek van het meer, man, met zijn praatjes. Ik ga ze opsloten. Zit ze op het huisje opsloten? Ah ja, man, ik kan eens even naar komen. Want de wc is net te klaar en dan komt er meer licht van buiten.
Nou, ik denk ik zal daar wel krijgen. Nou, dan kun je wat sterren wel vergeten. Ja. Pauw wat meid, jongens. Laat zien op een ster. Jongens, ik ga nog eens goed lezen, jongen. Hè? Ik zeg het mee, hoor. Ik wel. Droom. Ik faal al zo lang op die. Als een riepe appel uit de boom. Dat is de man voor mij. Ik voel mij toch zo vaak alleen. Ik wil in die arms liggen. En dan, mijn lieve minne. Ik hou van die, teugen die zeggen. Lieve minne, ik hou van die. Minne, thou bist de man voor mij. Ons geluk is zo dichtbij. Een toekomst voor die en mij. Lieve minne, ik hou van die. Dan bist de man voor mij. Ons geluk is zo dichtbij. Een toekomst voor die en mij. Lieve minne, ik hou van die. Du bist voor mij de man. Dat bescheiden naad van die. Daar hou ik zoveel van. Du bist zo knap en oh zo lief. Ik kan op die vertrouwen. En daarom, lieve minne, kan ik zo van die houden. Lieve minne, ik hou van die. Minne, thou bist de man voor mij. Ons geluk is zo dichtbij. Een toekomst voor die en mij. Lieve minne, ik hou van die. Minne, thou bist de man voor mij. Ons geluk is zo dichtbij. Een toekomst voor die en mij. Een toekomst voor die en mij. Minne, wakker worden. Waar ben ik? Ze is naar bij ons in het café, jong. Het is al laat. Het is 9:30, we gaan sluiten. Hou op. Naar huis, jong. Maar wat is hier gebeurd, jong? En is dat zo laat? En weer die mooie vrouw met dat mooie gedicht? Ja, die vrouw had lang te dromen vandaag. Het is laat, dan moeten we naar huis toe. Doe maar. Het is een schande! Wat een schande om mij hier op te sluiten. Ze moeten jou opsluiten. En als het aan mij loopt, komt het ook zover. Ik ga direct naar het politiebureau. En die sterren, nou die kan je ook nog wel vergeten. Nou. Ik zie je ster, zij staat al ver, maar straks komt zij dichterbij. Oh, staan die hufters!
ijskool. Elke een wil ijskool, een koekie of een bakje vol. Maandag, dinsdag, elke dag is iets dag. Softies of gewoon een bol. Een balsie cola, een balsie vodka. Of een balsie met een beetje wier. Een balsie radler, een balsie water. Of een bakkie met een beetje spier. Ijskool, ijskool, elke een wil ijskool. Naar je smaken, gooi maar vol. Balsie vleugel in een kupie, der van Nimmerlei, een stik als 4. Limoncello, amaretto, of een koekie met een beetje bier. Ijskool, ijskool, elke een wil ijskool. Naar je smaken, gooi maar vol. Weet je het nog? Dat feestje van Greta van Rusten? Greta. Echt een feestje waar mij over het lief schreven hoor. Zulke vrouw, hè? Zulke vrouw, die gaat echt voor op de knieën. Nou, en het redt me af en niet echt niet op hoor. Zou je het ook wel steunen, hè? Jan, dat is een man van mijn dromen. Ach, het is ook zo'n vol. Wat is schouder in die zelfde praten? We krijgen vanavond druk, er moet nog van alles gebeuren. Wat is ik nou wat doen? Hoe is het met Anne? Nee, Joppe. Nou, de bewolking is nog niet helemaal opgeheven. Maar er zit wel weer een klein stukje blauw in de lucht. Mooi. Ik denk dat ik maar naar huis ga, want ze heeft natuurlijk weer zo'n lijst met karweitjes hangen. Dat... Ik loop even mee. Ja, dat is best. Eer mijn jongen. Nou, ik wist het wel hoor. Oh ja, er komt vanavond een te zingen hier, die zal hier optreden. Nou, dat is een idee van Jaap hoor, dat trekt wat meer mensen zoiets. Nou, ik moet het allemaal nog zien, dat allemaal gebeuren. En ja, ik denk dat Minne vanavond ook weer komt. Ja, ze is gisteren niet geweest en ze hoopt natuurlijk dat ze vanavond komt. Maar ik denk dat het Frommers haar al lang bedacht heeft. Die komt nu. Oh, Greta. Jan. Greta. Ik heb je zo mist. Ah, Jan, ik ben anders nog niet nu van geweest. Oh, mooi, maar nu zonder die veel te lang. Voor je Japke er Nou. niet. Ah nee joh, die is even met aanval. Die komt al lang niet. Kom hier even. Wat doe je daar? Niks hoor. Jan, wat heeft dit te betekenen? Niks. Greta die had een tattoo. En die mocht ik even kijken. Ja, vrouw Losema, wil jou hem ook even zien? Hij is zo mooi. Oh, ik dacht, nou ja, je weet het wel. Een nozel voor mij om dat te denken. Oh, zo'n ozel, ja. Nou hoor. Nou, goeiemiddag. Dit was het alweer. Ja, ze is gisteren niet geweest, maar misschien komt ze vanavond. Alvast. En dat komt mooi uit, want er komt een troubadour optreden vanavond. Gezellig, nou? Oh, dat is leuk, ja, want oh jongens, ze is zo mooi. Ja, maar Minne, ze kunnen wel heel aanzien en als je denkt.
Nee, voor de telefoon wil ik horen hoe mooi het ze waren. Goeie alweer. Hey, Bosjail. Jan, is je bier? Tuurlijk, jongen. We zitten last hebben, denk ik. Nou, zo'n hele gedaan met al die pakjes om te sjouwen. Het kon wel vergeefs wezen, jong. Het kon wel vergeefs wezen. Hé, binnen. Sisto. Sisto nou nog op hutten wachten hier? Ja, ze is nog niet geweest, maar ik denk wel dat ze vanavond komt. Ja, hoop ik dan. Maar, heeft dat wel goed afgesproken, jongen? Ja, ik weet dan wat ze zei. Ze zei dan zien we namelijk in het theatercafé Jan en Japke. Ja, daar gaan we al heen. Hoe bedoeld? Nou, naar mijn weten is er nog een café Oh, met ja. een Jan en een Japke. Oh ja? Ja. Waar dat dan? Nou, in Oost, West. Nee, in de Zuidhoek. Oh jongen, maar dan moet ik daarheen. Nou, zal ik maar gauw doen. Hé, Minne. Blijf maar zitten, jongen. Ik denk dat hij even niet probeert wat is te maken. Oh, best wel leuk niet, jongen. Grap je me kennen niet, joh. Grappie hoort erbij. Dat moet er het gebeuren, doe je zin van mij. Elke dag een mot, een grappie is zo fijn. Grappie is een buttie, is het doet van groot als klein. Een grappie is een grappie, zowel dan groot als klein. Ah, hier een box en daar een klap. Ja, alles hoort een grap. Ja, hier een box en daar een klap. Alles hoort een grap. In de USA, het land van melk en honey, daar hebben ze een president met een blonde pony. Die vrouw, dat is een groot verschil, dat mens, dat is zo knap. Maar de combinatie, dat is een grote grap. Ja, de combinatie, dat is een grote grap. Ja, hier een box en daar een klap. Ja, alles voor de grap. Ja, hier een box en daar een klap. Ja, alles is zo grap. We moeten niet zo serieus, we moeten niet zo zwaar. Het meis waar wij naar kieken is voor de helft maar waar. Alle dagen met een grap, want lachen is zo fijn. Een grappie is een grappie, zowel voor groot als klein. Een grappie is een grappie, zowel voor groot als klein. Ja, hier een box en daar een klap. Alles voor de grap. Gisteren zat we in het café aan een glasje bier. Waar best gezellig en hadden veel plezier. Een na de andere die rolde van de tap. Maar doe ik het betalen moest wat uit met de grap. Maar doe ik het betalen moest wat uit met de grap. Ja, hier een box en daar een klap. Ja, alles voor de grap. Ja, hier een box en daar een klap. Ja, alles voor de grap. Hey! Ah. Hey, dit is al Henk niet? Ja. Riens, nou zie ik het, joh. Hé, hoe is het met tijd? Dat zit joh. Ja, best. joh. Glasje Ja. bier? Ja, lekker. Ja. Ja. Een glasje bier. Ja, jongen, ik was in de buurt. Ik denk, ik wil weer eens even op het field zien. Het dorp waar ik geboren ben. Maar
Dat is nou niet bij de post zeker? Ja, post. Meer pakketbezorger. Maar ja, hier ben je van de diek hoor. Maar... Wat heeft jou op heen bij denk? Ik ben bij Shell. Shell? Ja, zeker. Daar heeft al directeur, chef. Want vroeger kon je wel verrekte goed leren. Nee jongen, ik ben mijn pomphouder. Ach, wat kijk er weer. Hé, slappe Dirk, wat is een kijken joh, wie hier is? Goeie beste mensen. Slappe Dirk. Eens kijken. Hé, eens kijken wie hier zit. Riens. Riens. Nou zie ik het joh. Ja, jij hier ook? Ja joh, ik was in de buurt. Ik denk ik wil eens even op oude ziel zien. Ja, gelijk, ja. Dus de best nog steeds aan het jagen joh. Ja, jongen, dat is ook een prachtige mooie hobby. Ja, jongen, dat is een prachtige mooie hobby. Dat is de laatste tijd. Heeft de laatste tijd nog wel eens wat scoren? Ja, hij is zelf eerder aan het scoren. Ja. Echt, toen heeft wel wat schoten ook. Net een eend. Knop. Ja, hij raakt hem wel aan. En die hazen die zijn tegenwoordig zo snel, hè? En die verzanten, daar krijg je de ramman van. Dus ik denk dat ik wel eens ik word te oud voor deze hobby. En ik zie ook niet zo goed meer. Nee, wat wees ik met zo'n bril? Daar raakt nog niet de struisvogel op 2 meter afstand met. Zulke dikke glazen heeft erin. Je moet toch verrekte goede ogen hebben om door zo'n bril wat te zien. Dat zou ik niet zeggen. Ja. Nou. En ben ik nou het voorzitter van de jaarsclub? Ja, nog altijd. Maar ik denk dat ik hem niet ophoud. Want mijn Hiske die zegt wel eens, je bent nooit thuis. Het is ook wel gelijk aan. Want ik ben altijd weg. Maar ik ben nog voorzitter van de dierenbescherming. Ik zit in het bestuur van de kaartvereniging. En ik ben vrijwilliger bij de voetbalclub. Dan ben je toch niet veel thuis, jongen? Dat doet mij denken aan een hommer van mij uit Probuur. Die beste man die zat ook overal in, jongen. Die zat wel in 14 besturen. En toen de beste man op sterven lag, toen riep hij zijn hele familie bijnander. Die moesten alle keer om zijn bed zitten. Mijn mooike er met de presentielist belaas. Elk moest tekenen. En toen het laatst met de rondvraag, er was niet een kop meer die wat zei. Dus toen zei hij zelf van, en hierbij verklaar ik de vergadering voor gesloten. Sloeg hem zelf met de hamer op de kop en wat gebeurt met de man. Ja, jongen, apart. Die was zo apart. Riet? Ja? Riet? Ja. Sibyl. Sibyl van Jelle Bouk. Sibyl van Jelle en Bouk, ja nog zeker. Nou, maar als je eens met hij. Ja, goed. En hoe is het met hij? Ja, voor best. Nou, en met de vrouw en kinders? Ook best, ja. 3, hè? Ja, en de oudste gaat alweer naar de HAVO. Ja, dat weet ik van ons lief, want die woont bij hem om de hoek. Maar, hoe komt Stouw hier zo verzeild? Ja, nou, ik was even in de buurt, dus ik denk ja. Leuk, ja. Ja. Nou, goeie Sibyl. Ja, slappe Dirk. Hij is alweer aan het jaar geweest, denk ik wel. Ja, zeker. Ja, zouden ze toch ook verbieden moeten, hè? Die arme beesten. Waarom skieten? Piepst wel anders. Nou, ik heb niks op het jagen tegen hoor. Er zijn ons veel te veel hazen. En als we er niks aan doen, dan komen we er haast niet om. Dan heeft het hele land er in de gedien verzeld. Dat kan wel zo wezen, maar ik heb er wel een hekel aan dat ze op die olifanten en op die neushoorn skieten. Al die grote beesten door voor die luzige tan ligt dan nergens op. Ja, daar heeft wel gelijk aan. Of dat ze die zeehondjes doodknuppelen voor het vel om er een jasje van te maken. Of een krokodilstruppel van die damestasjes. Nou ja, nee, daar heeft gelijk aan. Nou, ik heb laatst een natuurfilm gezien van EO. Maar daar ging je eraan hoor. Dan valt hier een beeld onder bij. Die paar maanden daar uit mogen jagen. Dat stelt echt niet veel voor. De jager is de hoeder van natuur en van het land. Hij kan de wet en het van alle beesten veel verstand.
macht van de jaren die is groot. Hij beschikt over het leven en de dood. Hij beschikt over het leven en de dood. De ganse jaar die, het alf kaal, die komen. De ene die mag groeien, ja die wordt groot. En de andere, die schiet ik dood. Vader is de hoeder van natuur en van het land. Hij kent de wet en het van alle wezen veel verstand. De macht van de jager die is groot. Hij beschikt over het leven en de dood. Hij beschikt over het leven en de dood. Ja. Goh. Je bent echt bij. Ja. En die andere, die schiet ik dood. Van nature. Van de jaren die is groot. Hij beschikt over het leven en de dood. Hij beschikt over het leven en de dood. Met al die mooie reeën is het al niet anders hoor. Die fokken met z'n allen ook maar rustig door. De ene die mag groeien, ja die wordt groot. En die andere schiet ik dood. Jager is de hoeder van natuur en van het land. En de wet en het van alle wezen veel verstand. De macht van de jager die is groot. Hij beschikt over het leven en de dood. Hij beschikt over het leven en de dood. Zeg, hebben we gehoord dat Anne met Vlaams aan de gang is? Ik denk dat ik het weet, jong. Heb je een praam gehad? Hoe wees dat nou? Nou, dat kon elke race zien. Grote vrachtauto, een mooie praam erop. Geweldig. Niks van zien. Oh. Heb ik ook niet thuis geweest. Zeg je wat vertellen? Heb ik met Trien geweest, dan Leeuwen om naar het park. Want door Dirk is daar zo'n 25 jaar trouwd. Nou, dat is een unieke met deze tijd, hoor, jong. Ja. Jongen, dus een feestje. En hij wou het met Azendaars. Zie je met de praam vast? Hij is naar het park gehad, jong. Hij had beter een paar goede leren kopen kunnen, want die oude praam, die kist de oude rij beter wel de oude moeten. Ja, maar hij moet zich nodig wat dat doen. Het bestuur moet maar eens even goed klagen bij de waardhoeken. Dat het alles moet. Want je moet er hier altijd achter. Je zit er altijd in die ruiten hier te griemen. Hè? Nou, dat weet je niet wel weer. Wij gaan een zwarte haan. Zwarte haan. Ja, de hij die zijn bruiloft ook gehad. Maar daar heb ik geweest. Maar er is wel ziek in duur geworden, hoor, jong. Ja, man. Daar snap ik nog niks van. Hè? Dat zijn alle streekproducten, die gewassen kosten niks. Nee. En het vervoer is ook nog vergees. Maar nog even over die praam van Anne, hè? Wat moet hij er eens met? Iedereen heeft allemaal een praam. Behalve Jan. Woont hij aan het water, heeft hij weer geen praam. Mocht niet van Jaap je, is hij nooit weer thuis? Nee. Nou, dan heeft Jaap ook gelijk aan, maar dan moet ze alles alleen doen. Anne zou wel denken, ik koop een praam, beetje mooi van dat gezeur van Aaltje. Ja, ik heb gehoord hij zou een varende ijskoop. IJskoop? Ijskoop. Oh.
Ijskoolboord beginnen. En zo de helft van Noorden betalen. Nee, wel? Ja. Ja. Dokkum, Luwt, Franeker, overal zul je heen. Ja. Hij had ook een nice soort ijs bedacht, maar hoe dat krijgt hier, ik weet het niet meer. Ja, hem kende, had het met drank te maken. Ik maak er wel over, hoor. Ben je wat nice op een ziel? Hey? Ik denk dat je gauw eens even voort is. Ja, ik kan altijd nog van de crew beginnen, jongen. Fietscrew, maar niet meer. Hem het al, hoe dat zij alle beesten hier loslaten hebben bij Hoeve Noordveld. Ja, dat heb ik ook gehoord. En dan wilden de boel ook naar de brand steken, die trekkershut. Maar hij wordt gelukkig op tijd wakker, want anders had er alle boel geworden. Gelukkig maar, hè. Lopen nu weer de puzzels om. Nou. Nou jongens, ik ga naar huis, want Trien had daar een putje voor me. Dat hoort weer niet zo bij, wel jong. Oh, lief, dat zal ik je later wel eens vertellen. Nou, Mali, maar op naar huis, dan kunnen wij hier zitten. Dus zullen we vanavond troubadour optreden? Wie nog helemaal bezoren, Mieter? Ik laat me niet wegsturen. Ik zit en ik blijf zitten. Nou. Hey! Hey. De koffie van Jan en Jaap. Ja. Dat moet ook hier. Ze hebben nou weer beleven. Ja. Kijken. Wat zal dit? Naar het eerst. De rollenboer, de troubadour. Troubaat en de rol noemen ze me ook wel, maar ik ben troubadour hier op het beeld, maar zijn maar gewoon rollen. Maar ik ken jou helemaal niet. Ja, wij al gek met je vrouwen praten. Ik zal hier vanavond even spelen. Zal ik even een stukje horen laten? Ja. Aan de oude staat een huisie met de Dat doet vanavond, maar dat wil je nou hier niet hebben. En wat moet die fiets hier? Oh, dat is wel goed, Jan. Ah, ja, kan mooi zien hoor. Hou eens even op met die aankruiperijen. Hé, het is hier geen fietsenstalling, weg met het ding. Ho, mag ik jou even onderbreken? Want dat staat hier in mijn contract. Ja? Er moet gelegenheid zijn mijn rijwiel binnenshuis te plaatsen. Zo. Daar staat. En waar is dat wel goed voor dan? Een stolerij. Stolerij. Kom op man, ik heb mijn fiets hier al 25 jaar buiten de deur staan. Nou, daar zit niet een haast eronder. Je wordt echt niet stolen hoor. Nou, dat zit best, maar dat is al mijn vierde fiets in een half jaar tijd. Ik word er kotsmeestelijk van. Het is nergens meer vertrouwd in worden. Anders had ik mijn fiets ook altijd buiten staan, maar dan traat ik niet lekker op, hè. Dan maalde het maar in mijn kop aan en dan dacht ik bij mezelf, hoe zou het met mijn fiets weten? Het was wel zo slim dat ik naar elke nummer naar buiten ging om te zien op je fiets er was staan. Dat speelt toch gewoon even waarom? Ja hoor. Nou, het is wel goed hoor. Zet hem maar in de bijkeuken. Ja? En waar kan ik niet verstruiken? Dat kan wel in de keuken. Nou. Ik loop wel even met. Hartstikke mooi. Ja jongen, vanavond de zinger op de rest. Ik ga het al in het Beeldse Post lezen, maar het kon er wel volle bak worden, joh. Ah ja, een idee van Japje. Nou, als hij het werk uit de volle zaal trekken moet, dan moet ik het maar zingen. En dat nog vaker dat die zaterdagavond een artiest optreedt. Wel, nee, jong. Dit is de eerste keer. Ja, Japje denkt dat het wel goed komt, joh. Nou, ik moet het allemaal nog zingen. Nou, dan hoop ik voor je dat er meer mensen komen, want anders kan dat niet uit of zo. Nou, dat bedoel ik, want zo'n artiest dat kost al een paar duiten, dus ik hoop al dat er wat mensen komen. Ja, anders zou ik buiten wat meer wat kan schelen. Dat bedoel ik. Nou, dan is er nou zo genoeg aan, dacht ik hem niet. Rustig maar. Je laat ik aanscoren. Ja, en dat zonder buks. Ja. Dat is wel een mooi ding, joh. Is dit van de vader goed? Hoe heet niet dat het ding wordt in je levensgeval? En dan mag nooit op mensen denken, hoor. Oh, dat wist ik niet, joh. Het is wel een mooi ding met dit ding erop. Ja, maar ook een heel speciaal, hè. Het is ook een heel modern. Er zit een speciale versier op. Als ik in het veld sta en dan komt een koppel één over, dan alleen maar één volgen zo. Nou. En dan stelt het ding zichzelf af en dan kan ik. En... Sebbo! Sebbo!
mij nog voor de haast, idioot? Gaan we wel dood wezen, kind. Jan, moest de politie bellen. Ah, niet zo aanstellen hoor, het stelt niks voor. Het is niemand gewond. Dus, Nee, er is niks gebeurd met de hersen bel hoor, raak maar. Dat kost niet een rondje. Ja, en nou je bel. Ja, ho. Dat ding ging mezelf af, dat was ik niet. Ah, als je erop richt en je halen de trekker over, kloot. Nou maat, van de mug een olifant. Nou, Luc. Hoe lukt het met dat rondje? Doe mij maar een biertje. Ja, maar. Nou moet ik eerst even naar huis, want ik heb geen portemonnee bij. Eerst weer zo. Nou, dan blijven wij hier wel even zitten. Nou, het zal niet zo wezen. Hij heeft de beurs weer niet bij hem. Nou, dan maar een rondje voor mij, Jan. Zeg, gaat hij nou naar huis? Heeft ook wel gehoord van Douwe? Ja, Sibyl, dat weet je al. Jongens, alle gaat hetzelfde nog, hè? Ja, maar. Wat ging hij nou te zien? 8 aanwezingen. Allegaar hartelijk welkom op deze mooie avond. En je kunt mij allegaar wel vertellen, want ik treed hier wel vaker op in de buurt. En je kent mij wel van mijn grote hits. Maar ik begin even met een klassieker. Het was op een zomeravond. Wij waren beide jong. Hoog in de lucht een lurkie. Dat blij en fleurig zong. En stil zaten wij te luisteren, daar ging een boot voorbij. En zonder woorden zoist me, ik hou zoveel van die. Akka vroeger denk, dat zie ik die weer komen. Daar op de dik tussen het vliert en zwarte haar. De zeediek waar geel van bier en butterbloemen. Wat verlegen lachen bleef stil bij me staan. Het is al jaren geleden, sinds wel niks meer weten. Doe van die eerste tuut, doe bij naar huis toe gaan. Maar ik zal die zomeravond nooit vergeten. Daar op de dik tussen het vliert en zwarte haan. Daar op de dik tussen het vliert en zwarte haan. Ja! Nou mensen, de stemming zit er al lekker in, hè. Ik zet even een setlistje in ander en dan ben ik je dadelijk weer om. Oké, aan zo. Leuk, hè, Minne? Vond je dit nog zo mooi? Nou, prachtig. Nou, als je geen twee werden tussen, dan komt beter geluid uit. Damn, zulke leuke muziek, hè, Minne? Dat is niet mooi. Nou, ik vond niet veel aan. Zo gezellig, hè? En zo'n man staat er maar alleen. Dat moet je ook maar durven. Ik heb dus een cd van hem. Die doen krijgt in als ik aan het afwassen ben. Dat vind ik zo leuk, hè? Wat is nou weer triest te kijken? Wat is het? Ze is het over dat Vrommes en vanzelf. Komt ze wel? Dan weet het niet. Nou, ik hoop dat ze vanavond komt naar Keem te gaan. Mooi even dansen. Ja, ze komt. Ja, gisteren kwam ze ook niet. Misschien kon ze wel niet. Is ze in de war? Dat ben ik ook altijd met de melkboer. Als die dinsdags komt, dan moet ik het woensdags wezen en andersom, ja. Dat kind. Nou. Oh, daar is Nou ze. mensen, na dat kleine oponthoud gaan we weer verder met een nummer dat hier wel bekend is in deze omgeving. Het kleine huisje aan de dik. Aan de oude dik staat een huisje met een appelboom ervoor. Rondom kleurige velden en de veugeltjes in koor. En achter huis op het bankje, daar denk ik over het leven na. Over wat ik morgen zal en misschien de dag daarna.
Daar wil ik graag wonen, rustig, ruim en vrij. Daar wil ik graag leven en het allerliefst met zij. En avond zat de luchtkleur en de sterrenpracht ontwaakt. Dan neem ik wat Berenburgie, zodat ik lekker slaap. En als ik later oud ben en mijn laatste dagen leef, dan denk ik aan dat plakje dat ik aan mijn kinders geef. Daar kunnen zij dan wonen, rustig, ruim en vrij. En daar kunnen zij dan leven en een illusie van mij. Daar kunnen zij dan leven en dat illusie van mij. Mensen, ik moet even naar het huisje in, misschien ook wel even, dus dan ben ik zo weer, ja? Nou al, het liep het Pieter Wilkes wel. Die houdt ook op om na de 3 nummers om te pissen. Ja, wat is beleefd die deur. Boven de 50. Dan krijg je dat. Is dat zo? Krijg je dan last van een strakke blaas? Als je maar genoeg drank krijgt, dan komt dat vanzelf. Nou, ik heb nergens last van en ik krijg zo nou en dan ook echt wel een biertje. Ja, artiesten krijgen veel meer. Die kunnen een list inleveren wat er aan drank staan moet in de kleedkamer. Maar je hoeft er niet alles op te suppen. Klopt. Klopt, je kunt het ook met naar huis nemen. Binnen, daar is ze. Oh, dan moest ze binnen, daar is ze. Oh, poei, hoor. Jou bent binnen? Ja, goeie, ik ben Menne. Ik ben Sanne. Sanne. Minne. Oh, wist ook even, zullen we zitten? Wist ook wat drinken? Minne, luister even, nou weet wel wie ik ben. Ja, dan ben Sanne. Wij hebben hier afgesproken. Ik heb die voor de telefoon gehad. Maar Minne, ik ben niet wie zo denkt dat ik ben. Hoezo niet? Greta! Greta! Dit ken je niet, dat is zeker weer zo'n flauwe grap van Henk. Nee, dit keer niet, Minne. Dit keer niet. Ik was degene die het belt heeft. Echt waar, ik was het. Nou, daar heb ik nog nooit van bespeurd, daar ook niks van. Minne, ik ben al zo lang gek op die. Echt waar, wij te gaan in een prachtig paard. Nou, daar heb ik nooit wat van bespeurd, dat loopt niet. Maar Minne, dat is de man waar ik op val. Ja. Zal ik er maar aan denken dat niks breekt. Hou van die, Minne. Ja, maar Guster zei dat het Sanne was. Ja, maar dat klopt ook wel. Mijn tweede naam is Sanne. Echt, ik dacht dat ik Greta zeggen zou. Dat stond er niet op ingangshuis. Ja, maar waarom heeft u mij dat Guster niet verteld? Ja, dat heb ik geprobeerd. Maar er kwam heel iets wat tussen. Minne, dat is de man van mijn dromen. Ik wil die. Maar Greta, ik ben toch de man van die dromen? Hey. Ja. Ah, je weet het niet, hoor. Dat is ook lief. Maar dat is haas. Wij te gaan dat waar niks worden, dat is trouwd. Ja, dat is trouwd, ja. Minne, trap er niet in, jong, want ze maken je helemaal gek. En dan zoek je een andere baan. Dan hoef je er niet meer in te komen. Nou, ik heb hier ook niks meer te zoeken. Minne, ga stel met mij net. Hou van mij, Minne. Greta, Ja, Minne. ik ga met die mee. Echt waar? Oh, lieve schat. En hou op zo met iedereen.
Je kan wel gaan. Nou kist wel gaan. Nou kist wel gaan. Mijn gevoelens voor die ben van de baan. Nou kist wel gaan. Nou kist wel gaan. Wat mij betreft, loos naar de maan. Ik dacht eerst even, dat is mij wel zitten zaagst aan de manier. Hoe staan naar mij zaagst, ik kreeg de kriebels. Maar nou doe je zo gemeen. En nou sta ik hier alleen. Nou kist wel gaan, nou kist wel gaan. Mijn gevoelens voor die ben van de baan. Nou kist wel gaan, nou kist wel gaan. Wat mij betreft, loop naar de maan. Heren, Die mooie ogen en die sexy wiebelkontje daar van naast mijn hart. Een vreugde-rondje, ik kreeg de kriebels. Maar nou doe je zo gemeen. En nou sta ik hier alleen. Nou kist wel gaan, nou kist wel gaan. De gevoelens voor die ben aan de maan. Nou kist wel gaan, nou kist wel gaan. Wat mij betreft, loos naar de maan. Het is zo spietig, ik ben totaal verslag, zit met mijn japke. Tot mijn oude dag, ik krijg geen kriebels meer. Helemaal alleen, maar in elk geval niet meer alleen. Nou kist wel gaan, nou kist wel gaan. De gevoelens voor die ben van de baan. Nou kist wel gaan, nou kist wel gaan. Wat mij betreft, loop naar de maan. Nou kist wel gaan, nou kist wel gaan. De gevoelens voor die ben van de baan. Nou kist wel gaan, nou kist wel gaan. Wat mij betreft, loop naar de maan. Ja, ik denk dat daar mij heel wat uit te leggen heeft. Nou bedoel je dat met Greta? Ah, dat had helemaal niks om mijn hakken hoor. Niks om mijn hakken? Dat ik flikvloer met Greta? Als dan niet de rap zei dat het je spiet, dan is dan niet reden met die kroeg. Ja, maar echt, ja, dat had helemaal niks om hakken. Het stelde niks voor, het zal niet weer gebeuren. Het spiet zo goed. Kijk. Wat? Ja. Ik hoef dan niet op mijn knieën. Maar Jaap, dan wees toch dat ik verschrikkelijk last heb van mijn knieën. Dat komt nog van die tijd dat ik aan het appelzoeken was, maar dat is hard. Nee, dat kan niet. Echt waar? Maar, meester? Nee. Oké. Hé Jan, sinds wanneer groeien de eerpels op een piepje? Ah, vrek over. En wat zou Jan ook alweer zeggen? Het spiekt me, Japke. Wat? Juist. Het spiekt me. Zo goed? Oké, op één voorwaarde. Dat is nog één keer die troubadour komen luisteren om voor ons te zingen. Nee, dat kust ik mij niet. Nee. Ja? Nou, wat is het hier gezellig. Had ik eerder weten moeten, had ik er nog wat sterren bij geven. Maar, Lokema, ik heb hier het rapport van het onderzoek wat wij deden hebben. En jouw zaak heeft 4 sterren kregen. Nou, niet zo min wel. Dank u wel. En om dat te vieren, zullen wij met z'n allen een liedje zingen? Dat vind ik een goed idee. En dan is deze revue al open en dan gaan wij lekker feest vieren. Yes! Oude ziel
veranderd. Het is weer een plakje in mijn haar. In de loop van de Bodine, aan de rand van de kwelders en het water. Land van harde werkers en van boeren, van artiesten en van de toerist. Oude ziel is niks veranderd, oude ziel zo waar het zo is. Dat de oude sluis het water keerde en de Middelzee in akkers rust. En de Wilse diekerland beschermt langs de Wilse waddenkust. Oude ziel is niks veranderd, het is er weer een plakje in mijn hart. In de loop van de Bodine, aan de rand van de kwelders en het water. Dat de boeren ploegen op de akkers en de velden bloeien volle pracht. Dat het goudgeel waait in golven danst en de oogst op de rode wacht. Oude ziel is niks veranderd, het is er weer een plakje in mijn hart. In de loop van de Bodine, aan de rand van de kwelders en het water. En de harde winden akkers streamen daar, en de nachten naar de donker wegen, en ooit die wilde haar. Oude ziel is niks veranderd, het is er weer een plakje in mijn hart. In de loop van de Bodine, aan de rand van de kwelders en het water. Van harde werkers en van boeren, van artiesten en van toeristen. Oude ziel is niks veranderd, oude ziel zo waar het zo is. Oude ziel zo waar het zo Ja, dames en heren, dit is natuurlijk een prachtig revue. Ga er eens aan staan dat je voor je eigen dorpsgenoten hier jezelf heel kwetsbaar opstelt. Daar willen we graag jullie allemaal bedanken en ik ga jullie eventjes opnoemen en dan mag je een diepe buiging van maken voor jullie eigen publiek. Ik ga ook een stapje lager, want het is jullie publiek. We hebben als spelers Wieberen van der Weg en Petra van der Vlis. Else Pigma en Jan Rodenhuis. Margreet Mollema en Henk Andriga. Theo Vendrich en Simone de Jong. Dan niet alleen een rol spelen, maar ook van de muziek Jan de Vries. Freek van Noord, Rinus Komen en Else Kooistra. Klaas Tjepkema, Klaas de Vries en Kees Zijlstra. Feminoes, Meerte Rodenhuis en Tessa Bus. Er komen er zo meteen wat dames op, die komen jullie allemaal even bloemen te brengen. Maar naast dit spektakel wat deze mensen hebben neergezet, hebben we ook mensen die een beetje achter de coulissen hebben gewerkt. We hebben aan de muziek Ruben Bus, Reina Hitma, Jan Zijlstra en Herman Rodenhuis.
Want deze fantastische mensen zijn ook gesminkt. Dat is gedaan door Henny Delstra en Anita Blom. De decorbouwers Pepijn Kipperman en Benny Pol. En degene die dat koor zo mooi gespoten heeft, dat is Pieter Harris Harke Broersma. Licht en geluid, Fokke Miedema. En de souffleur Wijke Kootwijk. Maar dan moeten we nog even twee mannen in het bijzonder in het zonnetje zetten. En ik wil ze graag naar voren hebben. Dat is degene die muziek heeft geschreven, Jan Steenhouwer. En last but not least, en echt, geef hem een waanzinnig applaus, de regisseur, de schrijver, eigenlijk de allesman die alles bij elkaar geschreven heeft. En dat is natuurlijk Alfred Miedema. Kom even naar voren, de dames komen nu op en de heer om de bloemen uit te reiken en de mooie dingen. Geef ze nog één keer een waanzinnig applaus aan deze artiesten. En voor de laatste buiging, Ruben, mag ik nog één keer een tromgeroffel? En de laatste buiging, bedankt, Wildse Revue.